from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over. Ik zit hier op de Sint-Pierse feesten in Nieuwvliet. Op de rommelmarkt, op de afdeling stoelen. En we gaan zo praten met Annie de Bliek. Zij is groot organisator en heeft zojuist even tijd gevonden om een rondje te lopen. Als je zelf een beetje in de organisatie zit, dan weten ze je altijd te vinden met allerlei vraagjes. Dus ik vlieg altijd een hele morgen tot 12 uur van hot naar her. Van Annie, heb je dit? Of weet je dat? Of oh, dan haal ik nog even dit. Dus nou ja, en nu heb ik net, omdat jij er was, ben ik net even een rondje gelopen. Dus dat is wel uniek. En ze hebben nog iets voor je gevonden, zag ik. Ja, we kwamen langs het glaskraam, want we zijn allemaal ingedeeld in rubrieken. En daar kreeg ik toch 2 glazen met Annie op. Nou, heb ik nog nooit van zijn levensdagen gezien. Dus nou ja, die neem ik mee naar huis natuurlijk. As long I'm not dreaming, 'cause I don't know when the morning dawns again. Ik sta hier in Dorpsstraat nummer 55 bij het Museumhuis 1912. En Jenny Roosendaal geeft ons een korte rondleiding. Hier heeft Pieter de Helu, die naast mij zit, hier gewoond. Eerst met zijn vader en moeder, maar toen die waren overleden had hij een probleem. Want in het huishouden deden die mannen in die tijd nog niets. Hij heeft toen een huishoudster gehad en dat was Saatje Brakman. Ze deed alles wat een huisvrouw zou gedaan hebben. Jenny, we staan hier op de zolder met allemaal speelgoed. Wat zien we hier? Nou, tinnen soldaatjes die we gekregen hebben van Henk Masklee, die zijn vader was smid en die heeft die tinnen soldaatjes in zijn vrije tijd gemaakt. Ik vind ze echt heel bijzonder. Like a long lost friend. Ook hier in Nieuwvliet gaan we nog eens even de topografische kennis testen. En daarvoor moet ik eerst even op zoek naar een assistent. Kunt u aanwijzen waar Sint-Pier ligt? Hier ergens, denk ik. U mag nog een beetje meer naar het westen. En onze assistent wijst het al bijna met zijn neus aan. Hier. Nog een beetje verder? Hier. Nog iets verder? En dan naar beneden. Dat is hem. Hier. Nou gaan wij morgen naar Nieuwnamen. Weet u waar dat ligt? Nee. Dan gaan we eens op zoek naar iemand die dat wel weet. Alex, weet jij zelf waar Nieuwnamen ligt? Ja, dat weet ik wel. Van de voetbal onder andere. Anders kom je er nooit, denk ik. Maar dat ligt hier in het hoekje. We zijn aan het einde gekomen van deze aflevering in Nieuwvliet. En naast mij zit, ja, helaas geen vrijwilliger. Want ook wij hebben tekorten. Dus als je denkt, goh, ik wil daar ook eens bij zijn bij zo'n aflevering. Meld je, want we hebben ze heel graag. Dat kan via zomer@omroepzvl.nl. Ik vond het vandaag een leuke aflevering. Het is hier ontzettend gezellig. Mensen zijn heel enthousiast over wat ze doen. Dus ja, voor mij helemaal geslaagd. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over. Over and over. Voor een nieuwe dag in de zomer van ZVL zijn we vandaag aangekomen in het mooie Nieuwnamen. Dat is een plaats met een hele lange historie die tot wel 3 miljoen jaar teruggaat. Er zijn natuurlijk een aantal mensen die ons daar een hele hoop over kunnen vertellen. Eén daarvan is Arnold Verbiest. Hij rijdt onder andere hier in de zonnetrein, maar weet ook een heleboel over de historie van dit dorp. Ja, Arnold, wij lopen naar jou toe. Je ziet hier een hele mooie zonnetrein, daar rij jij nogal vaak op, hè? Ja, dat is een beetje wekelijkse, dagelijkse kost. Dus prachtig om zo in de polders van Hulst te rijden. Hè? Ja, want ik zei net al, historie hier van Nieuwnamen, dat gaat heel lang terug. Wat kan je mij vertellen over die meeste van de heidegroeven? Ja, dat tot Pleistocene tijdperk gaat. Dat hier dus echt grondlagen afgezet zijn met fossielen erin. En die zijn terug blootgegraven. En dat is prachtig om te zien. Ja, dus daar kunnen de mensen hier echt voor naar Nieuwnamen komen? Ja, onder andere. Er is veel meer natuurlijk, maar dit is een van de hoogtepunten van deze streek. The morning dawns again. Ook hier in Nieuwnamen heb je natuurlijk ondernemers die het dorp een beetje staande houden. Dennis Wood is er daar één van. En hij heeft onder andere hier een eigen postkantoor opgestart, waar nu iedereen voor van alles terecht kan. We zijn begonnen met een kringloopwinkeltje, met een koffiehuis. En toen dachten we, nou ja,
Het ging eigenlijk fout, want ik moest naar Huls toe om een pakketje op te halen. Ik was nooit in Huls geweest. Ik stap in de auto met TomTom aan en ik moest zo'n flink eind rijden. Het is toch gauw 11 kilometer. Dus toen heb ik het tegen mijn paard. Ik zeg, waarom beginnen we geen postpunt? Nou, ga je gang. Dus toen ben ik gaan bellen. Nou, we konden gelijk postpunt worden. Zo makkelijk gaat dat? Gaat heel makkelijk, ja. We zijn nu zeg maar 2,5 jaar bezig. We zijn, 1 juli zijn we officieel postkantoor geworden, omdat het uit de hand liep. En wij veel meer mogelijkheden hebben, dat we de klanten nu het hele pakket kunnen bieden. We gaan de topografische kennis hier in Nieuwnamen weer eens testen. Daar hebben wij twee heren voor. Meneer Nieuwnamen, kunt u dat eens aanwijzen op deze kaart? Ja, dat zit hier zo aan de grens. Ja, dat is zeker goed. Kunt u nog 1 keer... Maar ja, het is wat... even kijken, want ik vraag me af wat dit hier is. Ja, dat is wel heel groot. Dit is natuurlijk het verdronken land van Safting. Ik denk dat het hier is, maar het zou ook hier kunnen zijn. Nee, niet goed? Nee? Hier. Kijk, boom, in 1 keer raak. Meneer, dan kom ik nu ook. Morgen zijn wij in Koewacht. Kunt u dat ook aanwijzen? Hier zo. 2 uit 2, in 1 keer. De uitzending hier vanuit Nieuwnamen zit er alweer op. Wat vond je ervan, Martijn? We hebben een mooie ochtend gehad. Wel een beetje regen. Het café was dicht. Daar waren de tegenvallers, maar mooie gesprekken. En een leuke ochtend, denk ik zo. Kijk, nou, morgen gaan we het gewoon weer overdoen vanuit Koewacht. U kunt dit natuurlijk vanavond om 6 uur al zien op tv. En morgenochtend weer tussen 9 en 12 op de radio. Graag tot dan. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over. We staan hier voor gemeenschapscentrum De Vlasgaard in Koewacht en we gaan binnen even kijken wat hier allemaal gebeurt. Ik sta hier naast Johan van der Haa op de dansvloer. Wat gebeurt hier allemaal nog meer? Ja, in de Vlasgaard gebeurt eigenlijk dansen, vergaderingen, lezingen, tentoonstellingen. De Bonsai Club komt hier bijvoorbeeld. We hebben verschillende dansorganisaties. De biljart, aan de achterzijde zitten we 4 biljarttafels. Dus we hebben, zelf doen we een live show. We doen Sinterklaas in tocht uiteraard. Nou, noem maar eigenlijk ja, alles. We staan hier in het Vlasmuseum in Koewacht. En nu is de grote vraag natuurlijk, hoe komen we van vlas, wat eigenlijk maar een heel ruw product is, naar zo'n mooie theeroek? Ingrid, hoe werkt dat? Nou, ik zal eens beginnen. We beginnen natuurlijk bij het lijnzaad. Het lijnzaad, dat wordt normaal gesproken, zeggen wij altijd, voor de 100ste dag van het jaar gezaaid. En dan groeit het op in 100 dagen tot een volwaardige plant. En dat is deze plant. Die volwaardige plant die wordt met wortelen al uit de grond getrokken. Dus dat is het plukken van het vlas. En als dat gebeurd is, tegenwoordig blijft het op het land liggen. En dan gaat het roten. Men kan ook eventueel het zaad er al afhalen als je dat wil. En als het dan gerood is, dan gaan we verder. Want dan gaan we het bewerken in de winter of in het najaar binnen. En dan wordt het eerst de houtpijp gebroken. En als die gebroken is, dan gaan we het vlas zwingelen. En als het gezwingeld is, dan hebben we de grondstof voor de spinnerij. Ook hier in Koewacht gaan we nog eens even de topografische kennis testen. Weet u waar Koewacht ligt? Als ik goed kijk, denk ik dat dat hier ongeveer moet wezen. Helemaal correct. Dan gaan wij morgen naar Waterland Kerkje. Weet u ook waar dat ligt?
Even denken, dus. U moet er diep over nadenken. Ja, maar even, ik denk hier. Bijna. Het is iets meer naar het westen. Hier dan. En dan nog iets meer naar het zuiden. Het is maar klein. Het is maar klein. Kijk, Nou. daar zijn we. Dit was hem alweer. De zomer van ZVL in Koewacht. Saskia, wat is jou opgevallen vandaag? Nou, we hebben heel veel mensen ontmoet met hele leuke grapjes, dat sowieso. Een terras vol, ook dat was leuk. En wat mij verbaasde, dat ik mensen gezien heb in de hoedanigheid waarvan ik ze niet ken, maar waar ze toch vanuit een andere vereniging nog beschikbaar zijn. Kijk, morgen zijn we er weer. Tussen 9 en 12 live op de radio en 's avonds op tv. En dan gaan we naar Waterlandkerkje. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. Bij weer een nieuwe dag in de zomer van ZVL zijn we vandaag aangekomen in Waterlandkerkje. Daar gaan we het weer hebben over een verscheidenheid aan onderwerpen. Onder andere sport en politiek. Maar we beginnen met Emily de Lange. Zij is kinderburgemeester van de gemeente Sluis. Amsterdam zit er bijna op, hè? Vind je het jammer? Ja, dat vind ik heel jammer. Maar we gaan een raad opzetten van 12 tot 18. Zodat de kinderen die het heel leuk vonden de afgelopen jaren, dat die nog door kunnen gaan. Kijk dus, en dan stopt het toch misschien wel niet. Nee, ik denk het niet, nee. Ik hoop dat het doorgaat. Zijn er nog dingen die je nog wil bewerkstelligen hier in de gemeente Sluis? Dat er meer met ouderen wordt gedaan en zo. Zodat ze ook nog een leuke tijd kunnen hebben. Zoals een keer een wandeling maken of tekenen en zo. Kijk, dus de kinderraad die denkt ook gewoon aan de ouderen. Ja. 'Cause I don't know when the morning dawns again. We zijn nog steeds hier in Waterlandkerkje, maar inmiddels in de achtertuin van Nederlands kampioen Anna Heinsdijk. Zij is Nederlands kampioen op de trampoline. Hoe is het om Nederlands kampioen te zijn? Ja, super vet natuurlijk. Ja, super trots vooral inderdaad. Ja, om zeg maar, in dan zo'n klein dorpje dan Nederlands kampioen te zijn, ja, dat is natuurlijk echt super vet. Ja, want je bent dat op de dubbele mini-trampoline. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou, je rent in ieder geval zeg maar, aan op een mat en dan spring je op het schuine vlak als eerst. Dan ga je op een recht vlak en dan land je op een landingsmat. Ja, als je het zo zegt klinkt het heel eenvoudig, maar je doet tussendoor nog allerlei trucjes, hè? Ja, ik doe allemaal dubbels, schroeven, noem het maar op, ik doe het allemaal. Met welke sprong ben je uiteindelijk Nederlands kampioen geworden? Dubbele salto met een halve draai en dan dubbel strek, dus zeg maar 2 salto's gestrekt. But I don't mind as long I'm not dreaming. 'Cause I don't know when the morning dawns again. We gaan de topografische kennis hier in Waterlandkerkje weer eens testen. En daar hebben wij een hele jonge gast voor. Kan je mij eens aanwijzen waar Waterlandkerkje ligt? Hier, bij dat kleine stipje. Bam, in één keer goed. Morgen zijn wij in Breskens. Kan jij dat aanwijzen? Je moet er wel even over nadenken, zie ik. Ze hebben er ook een vuurtoren, een hele bekende vuurtoren. Daar? Boom! Ja, gelukkig. De uitzending hier vanuit Waterlandkerkje zit er alweer op. Wat vond je ervan, Kian? Nou, ik vond het een bijzondere dag. Ja, ik vond het heel leuk. Ik heb kennis gemaakt met een Nederlands kampioen. Dat had ik niet verwacht toen ik vanochtend opstond. Nee, ik vond het een hele leuke dag. Morgen gaan we gewoon weer zo'n leuke dag hebben dan vanuit Breskens. Dan kunt u natuurlijk weer zien om 6 uur op tv en tussen 9 en 12 live op de radio. Tot dan! Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. Een nieuwe dag bij de zomer van ZVL, dus ook een nieuwe plaats. We zijn vandaag in Breskens en ik sta vandaag op een boot, dat kan ook bijna niet anders. Een boot van de KNRM in dit geval. Dat wij gaan praten met Tess en Anne en die zijn al jaren betrokken bij deze reddingsmaatschappij. Ja, ik vond het altijd heel interessant als ze dan voorbij vaarden. En toen dacht ik van ja, zo 1 en 1 wordt 2. En toen ben ik eigenlijk altijd gebleven bij de oefeningen. Want je mag pas opstappen worden als je 18 bent.
En ik was toen de tijd was ik 14. Dus toen ben ik 4 jaar gebleven en toen ik 18 was opstapper geworden. En bij jou ook al zo van jongs af aan? Nee, bij mij iets korter geleden. Ik ben via de strandwachter eigenlijk bijgekomen omdat ik iemand kende van de KNRM. En die zei dat is ook wel voor jou. Dus zo ben ik erbij gekomen. Toch blijven plakken en nu voor het leven lang verkocht? Ja, eigenlijk wel. As long I'm not dreaming, 'cause I don't know when the morning dawns again. En van een reddingsboot gaan we naar de visserijboten. Want Ronald Ribbe is onze volgende gast en die weet daar alles van. Hij heeft er jarenlang zelf op gewerkt en nu maakt hij ze na. Hoeveel werk zit hier nou in? Hier zit 2,5 jaar werken. 2,5 jaar, ja. Dat is wel echt, en ja, qua uren, dat kan je waarschijnlijk haast niet tellen. Nee. Als je dit per uur moet tellen, gewoon elke dag een beetje. Ja. En ik ben voor mijn werk een week weg en een week thuis. Dus de week thuis kwam alles op tafel. Ja. En dat liet ik dan gewoon liggen om de volgende dag weer verder te kunnen met wat dan ook. Maar dit is werken met plezier, kan ik me zo voorstellen. Jazeker, ja. Daar komt, ik kom er een beetje in tot rust. En prutsen aan dingetjes. En als het dan een keer niet lukt, dan maak je het gewoon overnieuw. Ja. En dan heb je uiteindelijk dit als prachtig eindresultaat. Ja, dankjewel. As long I'm not dreaming. Ja, we gaan de topografische kennis hier in Breskens ook weer testen vandaag. En dan heb ik deze mevrouw voor mevrouw. Waar zijn wij nu? In Breskens? Ja, en waar ligt dat op deze kaart? Hier. Kijk, in één keer goed. Maandag zijn wij in Lamswaarde. Kunt u dat ook aanwijzen? Geen idee. Lamswaarde. Ik zou de andere kant op gaan. Nog verder? Nog? Hier? Ja, dan iets naar boven. Nee, dat is de overkant. Nee, ik ga het aan. We zijn hier. Dat is Lamswaarde daar. Ja, Oké. Lamswaarde. Nooit van gehoord. Weet u dat nu ook weer? De uitzending hier vanuit Breskens zit er alweer op voor vandaag. Het was toch ook weer een hele gezellige dag. Dat kon ook bijna niet anders natuurlijk, want de visserijfeesten staan voor de deur. Dan gaan we maandag er ook weer een hele gezellige dag van maken. Vanuit Lamswaarde dan. En dat kunt u natuurlijk ook weer gewoon beluisteren vanaf 9 uur tot 12 uur live op de radio. En s'avonds om 6 uur op tv. Graag tot dan.